Heel eerlijk, de eerste helft was voor de toeschouwers geen hoogtepunt. Nee, klopt. Je moet altijd maar wachten. We hebben natuurlijk analyse gehad van onze analist. En nu deden er volgens mij zes nieuwe spelers mee. Dus we moesten even afwachten. Wel overigens spelers met de status van de A-selectie. Maar dan moet je altijd afwachten. En wat jij bedoelt is, normaal gaan we altijd vol erop. En nu hebben we het even tactisch even afwachtend gedaan. Om te kijken hoe het stond. Maar volgens mij zijn we in de eerste helft niet in de problemen geweest. De tweede helft speelt wel prima uit natuurlijk, hè? Ja, goed, we waren in de eerste helft ook goede fases waar we eigenlijk gewoon 1-2-0 kunnen maken. Misschien wel 3-0. Maar als jij doelt op het laatste 20 minuten, dan kunnen we het ruim afmaken. De winterstop breekt nu aan. Met welk gevoel ga jij de winterstop in? Ja, gemengde gevoelens natuurlijk. Want ik had verwacht dat we toch wel twee plekjes hoger hadden gestaan. Maar goed, al met al hebben we heel veel calls gemaakt. En te veel calls tegen. En we weten waar wij het verschil moeten maken. In dit geval aan de calls tegen. En vandaag hebben we het goed gedaan. We hebben 0 gehaald. We hebben weer de status thuis. Waar jij was op doel, volgens mij. Zeg je wel eens door de week tegen mij. Als we thuis spelen, zijn we kampioen. Maar volgens mij gaat het er juist om nu om uit en thuis dit neer te kunnen zetten. Wat we de afgelopen 3 wedstrijden hebben gedaan. Even heel eerlijk. Wat is nog de doelstelling voor jou dit jaar bij Rijnburgse Boys? Durf je uit te spreken, zou ik zeggen. Nou ja, ik durf het zeker uit te spreken. Volgens mij willen we in ieder geval een rol van betekenis nog spelen. En volgens mij hebben we nog heel veel wedstrijden te gaan. Heel veel punten kunnen we nog halen. Dus volgens mij is de competitie nog niet gespeeld. En natuurlijk moet ik jou ook feliciteren met jouw contractverlenging. Was het voor jou, denk je, een appeltje eitje ook voor het bestuur? Nou ja, goed, volgens mij is een contractbespreking nooit een appeltje eitje. Daar hebben we goed over gesproken. En ik ben blij met de contractverlenging. Dus van mijn kant top en ook van de club. Dat stralen ze ook uit. Dus... ook een onderdeel de spelers. Dus al met al, de cirkel is rond. Ten slotte, er zit nog een heel mooi trainingskamp aan te komen, hè? Ja, en volgens mij hoor ik dat jij niet meegaat. Dus je bent een... precies, normaal heb je altijd een grote mond dat je meegaat. Maar nu ga je niet mee. Dus jammer. Hè? Dit soort interviews ga ik dus missen. Nee, maar goed, het is weer... we willen beslagen te ijs om tegen Huizen weer resultaat neer te halen. Nou, daar hoort een trainingskamp bij. Daar gaat een hele grote groep mee. Volgens mij had ik net gehoord van de voorzitter 50 of 51 man. Inclusief de selectie. Dus we gaan er wat moois van maken. De doelstelling trainingskamp is gewoon presteren. En tegen huis voor de 3 punten gaan. Niemand geblesseerd mee terugnemen uit Spanje? Nee, dat is niet de bedoeling. Vorig jaar is het wel gebeurd met El Koui, maar daar laten we het dan niet over hebben. Nee, goed, dat is niet de doelstelling. Volgens mij is 2 januari moet ze zich melden. Dan is iedereen fit. En dan gaat weer een nieuw spel beginnen.